Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Charlotte van der Rino en in dit journaal brengen wij het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Op woensdag 19 september bij de Pasangrang hield het eilandbeleidsteam een persconferentie over de lokale maatregelen en de nieuwe ontwikkelingen omtrent COVID-19. Hoewel het bij het grootste deel van de besmettingen gaat om geen tot milde klachten, betekent dit dat we in een fase zijn gekomen dat er strengere maatregelen noodzakelijk zijn. Dit doen we om verdere verspreiding van het virus op ons eiland te voorkomen. Alle maatregelen gaan in op maandag 21 september, dat betekent morgenavond 12 uur. Dus 1 seconde over 12 is het maandag 21 september. We kunnen dit ook beschouwen als een lichte versie van een lockdown. Deze maatregelen die gelden voor 10 dagen, dus tot en met 30 september, 1 minuut voor 12 's avonds. Wat zijn deze maatregelen? Het uitgangspunt blijf zoveel mogelijk thuis. Thuiswerken wordt zoveel mogelijk gestimuleerd. De bouwsector mag wel blijven functioneren. Alle eet- en drinkgelegenheden worden gesloten. Bezorgen en afhalen mag wel. En dit tot maximaal 10 uur 's avonds. Alle bedrijven die zogenoemde contactberoepen op het gebied van uiterlijk verzorgen uitoefenen, worden gesloten. Denk hierbij aan kappers en nagelstylistes. Alle sportscholen, gym worden gesloten, alhoewel sporten in de open lucht met vluchtig contact zonder publiek wel is toegestaan. Begrafenissen zijn toegestaan met een maximum van 10 personen in de afscheidruimte. Huwelijksvoltrekkingen bij de burgerlijke stand zijn toegestaan, echter zonder genodigden. Ouderenopvang mag open blijven, maar met richtlijnen van publieke gezondheidszorg. Alle winkels, bedrijven en instellingen worden gesloten, met uitzondering van vitale sectoren, zoals zorg, overheid, financiële instellingen, organisaties zoals Celibon, BIA en WEB. Wel blijven open onze boutiques, supermarkten, pompstations en bouwmateriaalwinkels. En die blijven open tot maximaal 8 uur 's avonds. Bezoekers worden gevraagd zich te houden aan het deurbeleid en de maximale capaciteit van de winkels. De scholen en kinderopvang blijven open. Dit onder strenge voorwaarden van de publieke gezondheidszorg. Als er mensen of kinderen positief testen, zullen de genodige maatregelen worden genomen om verspreiding te voorkomen. Vervoer van mensen met essentiële beroepen in busjes mag alleen als passagier en chauffeur mondkapjes dragen. Religieuze activiteiten zijn toegestaan met maximaal 10 mensen. Alle evenementen, APK-vergunningplichtig en samenkomsten worden afgelast met uitzondering van samenkomsten in verband met crisisoverleg. Deze samenscholingen mogen uit maximaal 10 personen bestaan. En ook de algemene samenscholingen mogen ook uit 10 personen bestaan, zover die mogelijk zijn. Verder heb ik een verzoek ingediend om Bonaire een code oranje bestemming te maken. Indien dit toegewezen wordt, zijn alle vluchten uit Nederland nog wel toegestaan, maar er wordt geadviseerd wordt alleen noodzakelijke reizen te maken. Interinsulaire vluchten blijven zoals het was, alleen voor repatrianten en essentiële beroepen en natuurlijk vracht. Het zijn zware maatregelen maar voor de komende 10 dagen. Maar deze zijn belangrijk om ervoor te zorgen dat het virus minimale kans heeft om zich te verspreiden. Ik doe dan ook een beroep op alle inwoners van Bonaire, want als we nu een stap terug doen, kunnen we straks weer versoepelen. Ik kan het niet vaak genoeg herhalen. De meest effectieve manier om dit virus in te dammen is: houd 1,5 meter afstand,
Was je handen en blijf zoveel mogelijk thuis. Alle actuele informatie kunt u vinden op www.bonairecrisis.com en alle andere overheidsbronnen. U kunt ook bellen met het gratis nummer 0800 0800, dat is 2 keer 0800. En de callcenter is geopend van 8 uur 's ochtends tot 10 uur 's avonds. Vervolgens vertelt Marianne Luinstra-Bussier van Publiekelijke Gezondheid Bonaire dat er steeds meer positieve gevallen zijn na de besmetting van dokter Hermelijn met het coronavirus. Dit was een enorme schrik voor de publieke gezondheid. Maandenlang zijn wij op Bonaire in de gelukkige omstandigheid geweest dat we geen coronavirus hadden op het eiland. Eind augustus kwam daar met een paar losse casussen een eind aan. Gelukkig zijn daaromheen geen contacten positief gebleken. Vorige week bleek dat dokter Hermelijn, een van onze huisartsen, positief getest is. Dat was voor hemzelf en voor zijn patiënten een hele schrik. Voor publieke gezondheid was dit het eerste geval waarbij er absolute alertheid nodig bleek. Veel mensen werden ingezet om alle contacten in beeld te brengen en hen te bellen. Al snel daarop bleek dat er meer positieve uitslagen binnenkwamen. Uit onderzoek blijkt dat deze positieve gevallen nu in te delen zijn in 4 clusters. En deze clusters zijn te herleiden naar de werksfeer en ook informele contacten na het werk. En ook contacten binnen de huiselijke kring. Met andere woorden, het zijn lokale besmettingen, dus niet geïmporteerd. Op dit moment blijkt dat er naast de 4 clusters ook sprake is van meerdere losse casussen. Bij die laatste is er nog geen verband gelegd met de bestaande clusters. Dat is nog in onderzoek. En dit is een van de redenen waarom het besloten wordt tot het adviseren van extra maatregelen. Belangrijk voor u om te weten is dat een groot deel van de mensen die een positieve uitslag hebben vrij lichte klachten hebben. Op dit moment zijn er 2 personen in het ziekenhuis opgenomen. En Fundation Mariadal heeft nog voldoende capaciteit om meer patiënten op te vangen. Er wordt volop getest en om u daar enig inzicht in te geven zijn wij van circa 10 tot 20 testen per dag naar 40 tot 60 testen per dag gegaan. Vandaag zijn weer 57 mensen getest. Ook hebben wij een kleine aanpassing gemaakt in het testbeleid. Vanaf vandaag worden huisgenoten die wonen bij een positief getest persoon ook getest, ook al hebben zij geen klachten. Daarbuiten testen we alleen bij klachten. We wachten nu nog op veel testresultaten en kunnen geen voorspelling doen op voorhand. Het duurt meestal circa 2 dagen voordat er een uitslag is. Dat betekent dat er altijd wat vertraging is. Met de snelheid waarmee er nu positieve testresultaten terugkomen, is het van belang dat de bestaande clusters geïsoleerd zijn, zodat de haarden snel uitdoven. Ik wil u vragen om alert te zijn, u te houden aan de afstandsmaatregelen, omdat dit nog steeds de meest effectieve manier is om verspreiding van het virus te voorkomen. Houd afstand, was uw handen, blijf thuis, blijf zeker thuis bij klachten en laat u dan testen. Dat is ook een oproep van onze afdeling Publieke Gezondheid. Door de nieuwe COVID-19-maatregelen in de noodverordening moesten de meeste bedrijven dicht. NOS-TV Bonaire is vervolgens langs bedrijven gegaan, zoals Hillside Apartments, om een kijkje te nemen wat zij van de maatregelingen vinden. We spreken met Theo Bachma. Ik vind deze maatregel... er moeten zeker maatregelen genomen worden om het eiland te beschermen. Maar hoe de maatregelen genomen worden, daar ben ik het niet mee eens. Dat alles over één kam geschoren gaat worden. Mensen die het eigenlijk voor elkaar hebben, die meewerken aan, om zo veilig mogelijk je gasten te kunnen laten verblijven. Die worden gewoon net zo hard getroffen als degene die er eigenlijk weinig of niets aan doen.
Als ik kijk bij Heelside heb bijna 3000 vierkante meter. Zoals u ziet ook, wij houden ons aan de regels. 1,5 meter, mondkapjes, ik zelf nu niet, praat makkelijker. Mondkapjes om, 1,5 meter, noteren. We hebben voldoende ruimte hier. Het mag niet zo zijn dat we eigenlijk hetzelfde behandeld worden als mensen die een restaurant hebben van 100 vierkante meter in de airco. Dat is veel besmettelijker als bij Heelside dat alles open is. En op je antwoord op jouw vraag te geven, ik ben het er niet mee eens hoe ze de regel hanteren. Dat de scholen blijven open, de cressen blijven open, de zwemlessen bij Heelside, zelfs die moeten stoppen. Ik vind het ver gaan. Waarom de scholen wel open, de zwemlessen niet? Het is net zo goed een vorm van lesgeven als op de crash of op de school. Denk je niet dat de regering deze 10 dagen gaat gebruiken om net die regels aan te passen? Ik hoop het wel. Ik hoop dat ze het meer individueel gaan bekijken. Dat je, als je inderdaad je eigen aan de regels houdt, je hebt voldoende ruimte, alles is open. Dan ben ik zeker een voorstander dat ze inderdaad, of hoop ik dat ze inderdaad de tijd gaan gebruiken om te herzien wat is mogelijk en wat is niet mogelijk. Economisch, hoe valt deze regels op jou? Ontzettend zwaar. De eerste hebben we al natuurlijk een hele klap gekregen. Mede ook nu dat Curaçao ook gesloten is. Heelside, apartments. Je hebt veel werkvolk uit Curaçao vandaan, die verblijven hier ook. Als Curaçao moet in quarantaine, Nederland niet. Waar ik het absoluut niet mee eens ben. Want ik vind gelijke rechten waarom Nederland niet in quarantaine met een verklaring die negatief is. En waarom Curaçao wel in quarantaine met dezelfde verklaring die ook negatief is. Mensen komen niet meer werken hier. Mensen komen niet meer op vakantie hier. Het is dood, dood, dood. Vervolgens vertelt Theo Bachma zijn mening over het verbieden van toeristen vanuit Nederland. Als ze die verklaring hebben, inderdaad, die coronatest die is negatief. Je kan er toch nooit 100% indammen, maar je kan er wel alles aan doen. En als ze die verklaringen hebben en ze zijn negatief. En de mensen moeten zelf hun gezonde verstand gebruiken. En als ze getest zijn, dat ze inderdaad de hoofden bijhouden. En dat ze niet naar afscheid, dat ze naar beneden gaan en nog een feestje geven met een 50 man. Nee, maar als ze inderdaad normaal doen, dan, en ik denk dat de meeste mensen wel zo denken. Als ze een test gedaan hebben, dat ze inderdaad geen feest meer geven of naar een feest toe gaan voor op vakantie te gaan. En als ze dan die negatieve verklaring hebben, dan ben ik zeker een voorstander om het toerisme hier te laten gaan. We hebben momenteel, ik denk 37 actieve corona-besmettingen op Bonaire. Maar volgens het onderzoek komen geen een van deze besmettingen uit de horeca-sector. Dat is correct, dat heb ik ook gehoord. Dus ik begrijp niet waarom de horeca zo zwaar aangepakt wordt. En de scholen mogen open. Als je kijkt waar de besmettingen vandaan komen, dat is de douane, dat is de politie, dat is het ziekenhuis, dat zijn de scholen. En alles, dat blijft open. En alleen de horeca, ik heb nog geen term gehoord van dat er een besmetting richting de horeca vandaan komt bij bedrijven. Waarom die zo hard getroffen moeten worden, ik weet het niet. Wat zou je aan de regering willen zeggen? Ik zou graag willen zeggen van bekijk het per locatie wat voor regels jullie gaan hanteren en waar wij ons aan moeten houden. Ik zeg nogmaals, als je een restaurantje in de binnenstad hebt van 100 vierkante meter binnen met een airco erin en alles en je zit daar binnen met z'n allen, dan kan ik me voorstellen dat de regels strakker zijn als bij Heelside, waar ik 3000 vierkante meter heb en waar alles is open en buiten. Dus ja, naar mijn mening kan je het niet allemaal over één kam scheren. Tijdens een persbijeenkomst van afgelopen woensdag over de aangepaste maatregelingen voor scholen en privésector is het volgens Silvana Yanga Silvia van Volksgezondheid
Zijn kinderen veiliger op school dan thuis? Ja, dus conform het eerste begin van de maatregelen hebben wij als samenleving en zorg geprobeerd om de burgers, onze bevolking, tot rust te laten komen. Wij hebben een groot gedeelte van onze bevolking hebben wij verzorgd door maaltijden te distribueren en alle benodigde materialen te geven die ze nodig hadden om thuis rustig te kunnen blijven. Voor wat betreft de school en de leerplicht kunnen wij als leerplicht niet zeggen dat de kinderen geoorloofd thuis mogen blijven. We zien wel een hele grote absentie, 25% van het totaal zien wij en dat baart ons een beetje zorgen. We hebben ook gezien dat niet alle kinderen veilig thuis kunnen blijven en dat baart ons zorgen. Dus we moeten even kijken hoe we dit samen gaan aanpakken met de scholen. We hebben alle maatregelen getroffen zodat de school een veilige plek is voor de kinderen. Daar zal Nolly het over hebben. Maar als leerplicht hebben wij de plicht om de wet van de leerplicht na te gaan en niet zomaar geoorloofd of ongeoorloofd te zetten, maar door middel van de registratie van de scholen zelf. Nolly Oliana, directeur van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap, vindt het van toepassing om de scholen open te laten om het achterstand van de leerlingen weg te werken. De periode maart tot en met juni hebben de scholen allerlei maatregelen toegepast om eigenlijk afstandsonderwijs aan te bieden. Ondanks de maatregelen en de inzet van de scholen en schoolbesturen merken we wel dat er achterstand is opgelopen in het onderwijs. Om die achterstand weg te werken zijn ook allerlei maatregelen genomen, zoals bijvoorbeeld de invoering van zomerschool. Ook andere regelingen als het gaat om inhaalprogramma's in het voortgezet onderwijs. En zo zijn er nog een paar maatregelen te noemen om die achterstand weg te werken. Bij ons als ministerie is de slogan elk kind telt. Dat betekent ook de kwetsbare kinderen op dit eiland hebben ook recht op onderwijs, maar ook recht op goede begeleiding om achterstand te voorkomen. Die achterstand, als we eigenlijk nu op dit moment, de scholen sluiten, betekent meer achterstand. Vandaar dat de scholen zijn geïnstrueerd en geïnformeerd om hygiënische maatregelen toe te passen, zo strikt mogelijk. Daarnaast nog om goed rekening te houden met het schoonmaken van de schoolgebouwen, etc. En op dit moment is het zo. Als het inderdaad blijkt dat de scholen eigenlijk dat we weer moeten overgaan tot afstandonderwijs, is mogelijk. Maar dat betekent wel dat er meer achterstand wordt opgebouwd en met alle consequenties van die. Beleidsmedewerker van de gezaghebber Christopher Frans vertelt de reden van de maatregelen die in de noodvorderingen zijn meegenomen. Er zijn de maatregelen genomen om te sluiten. Het is puur om te voorkomen het contact tussen de personen. Het is maar voor 10 dagen, vandaag is al de 3e dag. Een aantal bedrijven kunnen open blijven, zoals horeca, hotels, supermarkets, essentiële functies, natuurlijk met aangepaste maatregelen, deurbeleid en van alles. Het is ook niet de bedoeling dat bij deze bedrijven volledig open blijven. Ze moeten zich ook beperken tot het aantal mensen op de werkvloer en aangepaste regels komen met contact met het publiek. Als we met z'n allen hieraan aanhouden, kunnen we snel weer open. En dat is ook ons doel, om weer snel open te gaan. Dank je. Wij gaan nu naar de reclame en zijn zo bij u terug. Sintoniza nos TV agora onda Kubota. Download nos app, sea por the App Store of Play Store y disfrutar de nos programación y transmisión en vivo completamente gratis.
Hay notificación de boletín especial y queda al tanto de todo lo que te pasa. Paso escuta de nos, conta con nos. El canal netamente boneriano. Nos TV. Tu tem um sonho of mais, pero quando está com a pessoa que está trabalhando ribanan e como nós podemos ajudar para realizar isso aqui não? Sonho te dando contesta. Sonho, já são 6 horas da tarde e repetição já viene depois de wega de número. Welkom terug bij het Bonaire Journaal. Bonaire is code oranje voor reizigers uit Nederland. Bonaire Journaal heeft het volgende. Bonaire is code oranje voor Nederland. In verband met de recente toename van het aantal besmettingen met het coronavirus heeft gezaghebberij na op advies van het eilandelijke beleidsteam EBT afgelopen weekend een verzoek ingediend bij het ministerie van Buitenlandse Zaken in Nederland om Bonaire een oranje reisadvies toe te kennen. Het RIVM heeft inmiddels ook advies uitgebracht om het reisadvies naar Bonaire aan te scherpen vanwege de toename in het aantal besmettingen. Zodoende is per dinsdag 22 september het reisadvies naar Bonaire aangepast naar oranje. Door Bonaire als oranje gebied aan te duiden, adviseert de Buitenlandse Zaken reizigers om alleen naar het eiland te reizen als het echt noodzakelijk is. Vakantiereizen zijn niet noodzakelijk en worden daarom afgeraden. Voor reizigers die toch naar Bonaire komen, blijft het verplicht om zich maximaal 72 uur voor vertrek te laten testen en bij aankomst een negatief testresultaat te tonen. Doet men dit niet, dan moet men 14 dagen op eigen kosten in quarantaine. Het EBT realiseert zich dat deze verandering verstrekkende gevolgen heeft voor met name de toeristische sector. Maar omdat het aantal besmettingen momenteel oploopt op Bonaire, is het belangrijk het risico op besmettingen van buitenaf te beperken en de bewegingen op het eiland te verminderen middels dit reisadvies. Dit geeft de afdeling publieke gezondheid van het OLB meer tijd om het bron- en contactonderzoek van huidige besmettingen goed uit te voeren, zodat het virus ingedampt kon worden en wordt de mogelijke overbelasting van het zorgsysteem voorkomen. Maandag 21 september heeft de gezaghebber gesproken met vertegenwoordigers van Bonhata en dinsdag 22 september met de Kamer van Koophandel, waarbij de verschillende partijen inzichten en zorgen hebben gedeeld en afspraken hebben gemaakt voor de toekomst. Het aantal besmettingen is op Bonaire dusdanig opgelopen dat volgens de RIVM-richtlijnen Bonaire aangemerkt wordt als oranje gebied. Zodra het naleven van de maatregelen leidt tot een lager aantal besmettingen, zal het reisadvies weer aangepast worden. Het gewijzigde reisadvies heeft ook consequenties voor reizigers die vanuit Bonaire terug naar Nederland reizen. Bezoek de website www.nederlandwereldwijd.nl voor meer informatie over reizen naar Nederland. Op social media kon men zien dat vissers haaien vangen op Curaçao, terwijl haai een bedreigd soort vis is. Directeur van Dutch Caribbean Nature Alliance, Tatsuo Barefoot, vertelt zijn bezorgdheden over deze situatie. Yeah, I mean, that's right. So last week we received images from Curaçao, and unfortunately this is something that has been happening quite often, of the capture and then subsequent killing of sharks. I mean, it happened earlier this year.
It happened last year, 2018 and 2017. We are a bit worried considering that, number one, sharks are some of the most endangered species in the ocean at this time. Yearly, the global population of sharks gets reduced by about 100 million every year. They are one of the most endangered species, well, not only in the ocean, but also generally speaking in the wild. So we really want to put as much effort as we can to protect the species from being functionally extinct or extinct in general. One of the things that DCNA has done, of course, in cooperation with its partner, Karmabi Curaçao, was to initiate a project where we were going to engage the population, inform them about the importance of sharks, also to do research in the status of sharks in the Dutch Caribbean, including on Curaçao, and then working with government and policymakers to put some restrictions in place on their catch and capture. Tacho, isn't so that shark is an endangered species? Isn't illegal worldwide to catch sharks? No. So worldwide, there are some restrictions, of course, in trade, and then every government has its own restrictions related to capture of the species. In 2016, the government of Curaçao, they mentioned or they stated during a meeting that we had in 2016 on St. Martin with the Pew Charitable Trust, with the government of St. Martin, Curaçao, the Bahamas, the British Virgin Islands, they committed to full protection of shark species on Curaçao in 2016. So that's why we're now worried, especially considering that commitment and all the work that we have been doing together with our partners, Karmabi, about the continuing trend of unrestrained catching and killing of sharks. Not only is it a problem for the conservation of the species, but sharks also have a high mercury content, and it can cause some quite significant health issues in people that consume them. And of course, now during the corona times and COVID-19, you don't want to have an extra health issue come up because you've been eating an endangered animal. So we've communicated it not only on our social networks, of course, but we also send communications to Karmabi, and then hopefully Karmabi can then in turn contact the government of Curaçao, and hopefully we can have clarification on the matter sometime soon. De DCNA gaat harder werken in samenwerking met alle Caribische eilanden om haaien te beschermen. Of course, this day and age when something like that happens, there's a lot of commenting on Facebook. There was a lot of positive commenting, and of course there was also a lot of negative commenting. But we hope that the discussions can happen not only with fishermen but with the wider community in Curaçao. And once the travel restrictions are lifted and we're back able to travel, then we give the commitment to Karmabi and also to Curaçao to help them in putting together a project that will eventually see the protection of the species in their local waters. You guys have been doing investigations because those fishermen said that those sharks were very close to where people used to swim, and so do you guys have done some investigations on this? Well, I mean, that's a usually used excuse. Sharks belong in the sea. It's their habitat, it's their home, so they swim wherever they want. In recent times, there has not been a shark attack in Curaçao or in any of the islands for decades and decades and decades. And I can guarantee you that sharks have been swimming close to shore. It's just that people haven't been seeing them or fishing for them. So the excuse that, they've been keeping it safe, they've been keeping the place safe and protecting people, that is complete hogwash. I mean, sharks have been swimming close to people for years and years and years without an incident. So them playing the hero is just not something that is doesn't make any sense. It's complete BS. We've done research on all 6 of the islands, and sharks belong in the sea. It's their habitat. So we need to realize that once we go into the water, we're going into their ecosystem. And like I said, there hasn't been an unprovoked attack by any species of sharks in all 6 of the Dutch Caribbean for a very long time.
So yeah, it's not a concern that should be had. Maybe can you close with telling us what's the importance of sharks in our seas? Sure. So yeah, I mean, sharks are, as I mentioned, one of the most endangered species on Earth, not only in the sea. Every year about, some estimates go from 100 million to 500 million sharks are caught every year. Sharks are important because they keep the ocean in balance. So if you remove a species of shark, what you will eventually get is a collapse of the whole ocean environment, which also means a collapse in fisheries. Managers of marine resources, it's not as if we don't want to see people fish, but we want to, protect the resource so that people can continue to fish for generations to come. And if you remove a predator like a shark, you'll have a complete collapse of that system and there won't be any more fish to catch. Sharks have had a bad reputation because of, movies and books in the past. But now it's time to really put an effort together as Caribbean people, as residents of the Dutch Caribbean, to protect and conserve the species. Voor doven en slechthorenden op Bonaire is het moeilijk om op de hoogte te blijven, terwijl dat vooral in crisissituaties zoals nu met corona extra belangrijk is. We spreken met Esther de Veer waarom dove mensen ook het recht hebben op informatie. Nou, dat is heel belangrijk, omdat als je niet kan horen, kan je ook niet op tv zien wat er aan de hand is en wat de maatregelen zijn die de gezaghebber heeft uitgesproken en waar je aan moet houden. Nou, als je dat niet weet, dan kun je je er ook niet aan houden. Dus als je dat in gebarentaal kan zien, dan is dat heel prettig, want dan weet je waar je aan toe bent. En voor die mensen die niet kunnen horen, heb je een idee hoe gaan met deze mensen, met de informatie die ze misschien kunnen niet horen wat er wordt gezegd? Nou, wat ik veel merk hier op Bonaire is dat de dove mensen wel een telefoon hebben. En die kunnen dan op Facebook of op YouTube allerlei filmpjes bekijken. Maar er zit heel veel fake nieuws in. Als je dat niet goed kan horen en niet goed uit elkaar kan halen, dan geloof je alles. En dan is het goed om de zoveel tijd extra informatie te kunnen geven aan iedereen. Gewoon neutrale informatie van dit is coronavirus, dit zijn de regels waar we allemaal ons aan moeten houden. En zo gaan we met elkaar om. Maar als je alleen maar Facebook hebt en alleen maar het fake nieuws bijvoorbeeld, dan ga je er heel anders over nadenken. En dat is niet goed, denk ik. Dus we kunnen zeggen dat deze groep hebben niet zoveel aandacht gekregen wat betreft informatie te kunnen krijgen. Nog niet, maar we zijn wel al bezig om daar stappen in te nemen hier op Bonaire. En het is nieuw voor iedereen en dat maakt niet uit. Dus ik ben hard aan het werk om dat voor elkaar te krijgen. En voor jou, op welke manier help jij deze mensen om alle informaties up-to-date te kunnen krijgen? Ja. Ik ben aan het tolken, altijd, maar als tolk gebarentaal moet je neutraal zijn. Dan mag je niet helpen. Ik ben geen maatschappelijk werkzaam, ik ben alleen maar tolk. Maar soms komt er wel eens een vraag van een dove en die vraagt iets over coronavirus. En dan denk ik, dat moet ik eventjes vertellen. En dat doe ik dan ook, want dat is menselijk. En ik vind dat iedereen recht heeft op dezelfde informatie. Die geef ik dan. En voor de rest trek ik me terug, want ik ben alleen maar tolk. Maar ik heb ook contact met NOS TV om als tolk op het nieuws te kunnen tolken. En ook met Bonaire zelf, met de regering, om hier ook nog te kunnen tolken op Facebook bijvoorbeeld. Al dat soort initiatieven, daar zijn we nu mee bezig. Volgens Esther de Veer is het belangrijk dat alle maatregelen en belangrijke informatie over de coronaviruscrisis toegankelijk worden via een tolk gebarentaal. Wat ik het liefste zou willen is dat alle informatie, zoals de persconferenties en alle maatregelen die nieuw zijn, dat die ook toegankelijk worden voor alle dove mensen via een tolk gebarentaal. Want dat is de beste manier voor dove mensen om informatie te krijgen, want die zijn visueel. Niet iedereen kan goed lezen, omdat de gebarentaal een andere grammatica heeft, dus alle woorden zijn anders.
Dus dan vraag je eigenlijk aan een doof iemand om de ondertiteling, die gaat altijd snel te lezen en dan begrijpen ze ook niet goed wat er staat. Nou, dan kan je veel beter een tolk neerzetten en dan kan je het gewoon goed volgen. Dat zou ik het liefste hebben. Nou, wat ik zelf heel veel merk in een ziekenhuis is dat het verpleegkundig personeel heel goed is in geruststellen van de patiënten. Als iemand binnenkomt met heel veel bloed of zo, dan zou ik zelf ook heel erg in paniek zijn. En dan kan het verplegend personeel heel goed zeggen van, nou, doe maar rustig en het komt allemaal maar goed en zo. Dat is zo belangrijk voor mensen die in het ziekenhuis terechtkomen. Dat kan ik ook tolken. Want als je dat zegt met je mond, dan kan een dove dat niet zien. Dus in gebarentaal, dan maakt dat de mensen heel erg rustig. Een ander voorbeeld is als iemand bij de dokter komt in het ziekenhuis en de dokter zegt, u moet er 3 keer per dag 1 keer medicijn innemen. Dat is zo verwarrend als je dat op je mond ziet. Nou, daar kan je heel snel een fout in maken. Nou, als je er dan een tolk bij hebt, dan kan je dat gewoon goed uitleggen. En goed laten zien wat nou de manier van medicijnen innemen is. Denk je dat er op Bonaire moet een stichting opgestart worden, dat mensen die specialiseren in gebarentaal, zodat we kunnen deze groep helpen, maar ook een grote groep die kunnen misschien in de toekomst hebben? Ja, dat zou mooi zijn. Dat is natuurlijk een mooi toekomstbeeld. Er is een stichting. De ZW-groep doet al heel veel voor de dove mensen en voor de blinde mensen en voor gehandicapte mensen. We werken samen en samen proberen we dit op te zetten omdat het nieuw is. Het zou natuurlijk mooi zijn als alle doven hier op Bonaire de toegankelijkheid krijgen voor een tolk gebarentaal. Ja, maar het gaat stap voor stap. Hier op Bonaire is het vrij speciaal, vind ik, omdat hier op Bonaire spreekt men Papiamento als eerste taal en dan het Nederlands en dan Spaans en Engels. Maar Papiamento is heel belangrijk hier. Als ik dan bij een dove persoon kom die Papiamento is opgegroeid in een gezin, ze is doof of hij is doof en het gezin is horend, dan spreekt die dove persoon Papiamento. Maar die heeft wel de Nederlandse gebarentaal geleerd. In Curaçao bijvoorbeeld, of in Nederland, of in Suriname. Dan komen de dove mensen die komen terug hier en dan hebben ze de Nederlandse gebarentaal geleerd, maar ze spreken nog wel Papiamento. En wat ik dan merk is dat deze dove mensen, die willen heel graag dat ik Papiamento op mijn mondbeeld heb, zo noem je dat, op mijn mond heb, maar de Nederlandse gebarentaal gebruik. Dat is voor mij in mijn hoofd, dat zijn dan 2 talen, zo gaat een beetje door elkaar, maar het lukt wel. En dat vind ik wel heel bijzonder hier. Rondom de vuilnisbelt in Sint Maarten, net boven Philipsburg, wonen ongeveer 200 mensen in krotten en zeecontainers. De Nederlandse overheid heeft fondsen beschikbaar gesteld om het gebied op te knappen, maar de werkzaamheden kunnen niet beginnen totdat de bewoners zijn verhuisd. Caribisch Netwerk. St Martin's government building overlooks mountains of wasteland. The Dutch government allocated funds to redevelop this landfill, but work can't begin until the community of around 200 people who live in shacks and containers here move. Nobody do nothing. The people wait for the government to say no do nothing. What have we done to government? We ain't doing nothing here, we poor. The only thing government can do for us, if you are taking us from our little shakitos, you have to get shakitos to put us. You have to get a place to put us. We are not animals and say, oh, you all got to move. Pensioners that there, pensioners, no money, no help. We are not begging. They're not giving us no house. Leave us in the dump, leave us alone. Give us galvanized, give us plywood, give us cement. Give us toilet bowls. Nothing. Give us something. No, all you want to do is come and hustle fucking people brains. We're not bothering nobody. Whenever you hear somebody in the dump, go and thief. Or get people in problem. Or get the government in problem. Or go and beg the government for money. No time. All you getting people crazy. Go on you. Romy confirmed that a resettlement action plan is being drafted, but they've not shared details of who will be moving or where. Christians lived in this abandoned school bus just metres from the landfill for more than 20 years.
Since I came here, 1996, I had to remove another time. If the government say I got to move, no. I just tell them, well, give me a little chance, give me get somewhere to go or whatever. Because for the future, I don't know nothing about the future. I could have something here in my mind, but the thing must not work like that. So anything they do in my favor, I accept it. In the same way, I accept anything, any decision the government do. And make a plan for move, for make a house for move the people. For Hata now, they don't say nothing else no. Many people here pay rent to unseen landlords, despite the fact they live on government land. Some claim to be Dutch citizens, others prefer to say nothing, but all of them consider themselves St. Martiners who live on the dump. If government want to take us from here, they better take the money from clubs. Take the money from clubs. Hey, Tony, yeah. Take the damn money from clubs. U keek naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Charlotte van Irino. Ik wens u nog een hele fijne avond en tot de volgende keer.